Mijn naam is René van Blarkum. Ik ben PIM manager bij Alberts Hydronic Flow Control met de merken Flamco en Comap. En wat is jouw rol in de keten? Wij zijn fabrikant. Ja. Dus wij voor de groothandel eigenlijk. Wij leveren data aan voor de groothandel en de installateur gebruikt die data. En ja, het begint eigenlijk, de data begint bij ons. Ja. Wat is eigenlijk jouw ervaring met de standaarden in de praktijk? Wij gebruiken van ketenstand best wel veel standaarden. Ik denk het belangrijkste voor ons is de etemclassificatiestandaard. Mm-hmm. Als je op onze website kijkt bijvoorbeeld, daar vind je technische specificaties van al onze producten. Dat is volgens de etemstandaard. Wij zijn een internationale club, dus wij hebben onze website is in 26 talen. En omdat wij ETEM daar als standaard voor de technische specificaties hebben, hoeven we die data maar één keer in te vullen. En kan dat vertalen we dat eigenlijk naar alle talen waarin we dat gebruiken. Dus dat scheelt enorm veel werk. Zo, inderdaad. Ik vroeg me sowieso tussendoor even af, hoeveel talen beheers jij? Drie. Ja, laten we zeggen twee. Twee vol, zal ik maar zeggen. Ja. Ja. Je had het er al over internationaal. Is dat dan een groot verschil met nationaal? Wat je ziet is gewoon in de landen om ons heen dat ETEM steeds belangrijker wordt. En het was in de elektrotechniek altijd al wel groter dan in de W-sector waar wij in zitten. Mm-hmm. Maar het wordt gewoon steeds belangrijker. Je merkt dat je vanuit steeds meer landen, Polen... Scandinavische landen krijg je ook vragen van ETEM data. Dus. Ja. Welke rol heeft DICO daarin? Nou, om de data door de sector heen te kunnen verspreiden, gebruiken we de DICO berichten. Dus bijvoorbeeld wij publiceren in Nederland in de 2BA datapool en in België InstaData. Mm-hmm. Daarvoor gebruiken we de DICO standaard. Dus dat is eigenlijk het uitwisselformaat waarin alle data verzameld door de keten heen verspreid kan worden. Ja. Nu is iedereen volop bezig met digitaliseren. Wat is bij jullie bijvoorbeeld de grootste uitdaging wat dat betreft? Dat is een goede vraag. Ik denk het meekrijgen van de hele organisatie. Je kan mensen hebben die een fantastisch product kunnen bedenken, uh-huh. Kunnen ontwikkelen. Maar het besef dat om dat product goed te kunnen verkopen, wat er allemaal nodig is aan data, dat moet je dan door de hele organisatie heen zien te krijgen. Ja. Daar zit nog een goede uitdaging. Ja. Ja. Nou vraag ik aan alle gasten die in deze fauteuil zitten of ze een voetbalachtergrond hebben. Ik weet van jou dat jij die hebt. Maar je bent ook een Ajaxiet. Ja. Dus ik wens jou veel sterkte. Dankjewel. Maar je weet, het is eerder opgenomen. Dus het kan allemaal nog omgedraaid worden. Heel goed. Dankjewel.